Vandaag vroeg Maria in mijn klas wat mijn lievelingskleur was. Primo, zei ik. Ik dacht, dat zou zomaar de naam van een mooie kleur kunnen zijn. Blimo, een soort blauw met groen en geel en dan rode stippen. Een nieuwe kleur voor in de woonkamer. Donkerblimo voor je schoenen. Lichtblimo voor de auto. Marie zei dat ik een kleur moest kiezen die bestond. Ik vind Marie best aardig, maar ze heeft een grote neus. En ik hou niet van grote neuzen. Ik hou van Blimo. Maar dat bestaat niet en dat mag dan niet. Ik heb een tekening voor je gemaakt. Ja, dat moest van die meneer in die grote stoel. Hij zei, maak maar een tekening voor je kleine broertje. Ik dacht, Amoula, hij kan hem niet eens zien, want hij is dood. Maar ja, die meneer zei dat ik het fijn zou vinden. Hier, dus met een boom en een huis en pap en mam en ik. Jij bent natuurlijk een baby, maar dan zit je aan een touwtje met een ballonnetje eromheen en zweef je in de lucht. Een stomme tekening. Maar het is lief dat ik hem voor je heb gemaakt. Ik slaap nu met mijn ogen open. Ze zijn wel dicht, maar ik blijf alert. Zo heet dat met een mooi woord, dat je oplet, heb ik gisteren geleerd. Alert. Alert. Anders kan je ineens uit het leven vallen in plaats van in slaap. Ik denk dan aan dingen waar ik een tijd lang niet aan heb gedacht. Hardop tellen. Huppelen. Het gras voelen. En dan met mijn handpalmen eroverheen. Ik denk aan kevers als auto's en kevers als beestjes. Hoe dat dan hetzelfde heet, maar niet hetzelfde is. Ik denk aan bellenblaas. Knuffelbeesten, de kermis, roze spinnen, aan hoe suiker in je mond kan verdwijnen, koraal in alle kleuren, wakker worden zonder slapen, een lijstje van dingen waar ik niet vaak aan denk, Rusland, landen die niet bestaan, die kleine stoeltjes in de kleuterklas, de wc-ketting, Polonaise, vissen met pap, gapen voor het slapen. Je ogen dicht doen is heel gevaarlijk. Ja, dat heb jij wel bewezen. Met je hoofd leeg en je ogen dicht. Stomme. Stom. Waar ik ook niet vaak aan denk, is de wind. En die vergeet ik soms omdat die altijd onderweg is. Langs rent, vliegt, zweeft, waait. De wind is er niet altijd. Dus denk ik er niet vaak aan. Ze gaat om met dingen die er niet vaak zijn. Of nooit meer. Vandaag heb ik Marie geschopt, toen Blimo niet mocht als lievelingskleur.
Ik moest toen 100 keer in mijn schrift schrijven, ik mag niet schoppen. Ja, toen wilde ik niet meer schoppen. Nu ga ik 100 keer in mijn schrift schrijven, ik mis jou niet. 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 Zo nog 96.